Dagteksten woensdag 17 november 2021. Jesaja 50 vers 10. Laat degene die rondwaart in de duisternis zonder een straal van licht vertrouwen op de naam van de Heer. Laat degene die rondwaart in de duisternis zonder een straal van licht vertrouwen op de naam van de Heer. Het leerwoord uit 2 Petrus 1 vers 19. Ons vertrouwen in de woorden van de profeten is daardoor alleen maar toegenomen. U doet er goed aan uw aandacht altijd daarop gericht te houden, als op een lamp die in een donkere ruimte schijnt, totdat de dag aanbreekt en de morgenster opgaat in uw hart. Ons vertrouwen in de woorden van de profeten is daardoor alleen maar toegenomen. U doet er goed aan uw aandacht altijd daarop gericht te houden, als op een lamp die in een donkere ruimte schijnt, totdat de dag aanbreekt en de morgenster opgaat in uw hart. 2 Petrus 1, vers 19. Licht van de wereld, u die schijnt in onze duisternis, dank u wel dat wij ons voor u mogen buigen, u die zo geweldig goed voor ons bent. We eren en aanbidden u en komen voor uw troon van genade in innige dankbaarheid. Dat wij niet in het duister zijn, omdat wij bij u zijn. Omdat wij door u geleid worden. En omdat uw woord als een lamp voor onze voeten is en een licht op ons pad. Dank u dat u woning gemaakt heeft in onze harten. U die het licht van de wereld bent. Geef, o Vader, dat wij zo leven dat wij uw liefde en licht in deze donkere wereld mogen laten schijnen, opdat de vrede, de liefde die alle verstand te boven gaat, bezit neemt van elk hart en dat een ieder u mag kennen zoals u bent. Mogen uw morgenster in ons opgaan, zodat ook de zieken, bedroefden, noodlijdenden, vermoeiden, zwakken, radelozen, aangeraakt mogen worden door ons in uw naam. En dat zij in uw licht mogen leven. Geef, o Heer, dat u herkend wordt als wij in uw naam bezig zijn in uw wijngaard. En geef dat wij zo mogen verkondigen aan een ieder dat u alleen de redder bent van de wereld. En dat een ieder u mag aanbidden. Dat een ieder mag komen voor uw troon van genade. Om alles aan u te geven. Kommer, zorg, verdriet, angst zal verdwijnen door uw liefde. Uw vrede zal zegevieren. En uw koninkrijk zal komen op aarde. Dank u daarvoor, Heer. In de naam, boven alle naam. Van Jesus Christus. Amen, ja, amen. So, yeah.